Moeten wij iets zeggen of moeten wij ook recht in de camera kijken of moeten we doen alsof we met iemand daar praten? Geen antwoord. Ik denk dat dat zo een stil beeld gaat zijn waarop dat onze muziek komt. Kan wel. De intro eigenlijk. Eigenlijk, dit is de intro gewoon. Wij zijn Faces on TV uit Gent. Super. Kort en krachtig. Liedjes schrijven. Toen ik dacht dat ik genoeg liedjes had, schone liedjes had, heb ik een band gezocht. Deze band. Dus het is sowieso fijn om in verschillende bandjes te spelen. En die invloeden dat je daarvan krijgt overal mee te pakken. En ervaringen. En ook geld. Jasper heeft een nummer en dan spelen we dat en dan merken we of dat er iets anders aan moet of iets niet en dan discussiëren we daarover vaak langer dan eigenlijk zou moeten, maar zo werkt dat meestal en dan heeft toch iedereen zijn input en dan heb je toch het gevoel als muzikant dat Faces on TV niet hetzelfde zou zijn moest er andere mensen aan spelen. Bestaat mijn leven nu eigenlijk enkel uit muziek maken en muziek opnemen, muziek mixen en ik vind dat de max. Daardoor sta ik op. Er was even een periode dat iedereen zei, zoek een keer een job. Ik wil eigenlijk gewoon leven van muziek. Dat is wat ik nu doe en allee, ik probeer te doen en dat geeft zoveel voldoening dat dat geld zo wat overbodig wordt ofzo. Je denkt dat je doordat je dat vol een bak doet, dat je net overal invloed krijgt door met zoveel verschillende projecten bezig te zijn, dat je creativiteit omhoog helpt of zoiets. Zijn er die momenten dat je genoeg hebt van muziek? Tuurlijk. Maar dat is snel weg. Ik twijfel nooit. Ja. Nee, sowieso. Als je zelf iets maakt, is dat vol twijfels. Hè? Fuck, maar dan wel heel diep nu. Hè. Ja, zo. Maar liever zo dan dat. Maar het is fijn om te toetsen aan een band dan. Mm. Ja, dat is waar. Dat is waar. Ja. Vind je dat niet raar dat je repetitieruimte dezelfde ruimte is waar je de nummers schrijft? Allee, of, ja, maar ik zit hier niet als ik nummers aan het schrijven ben. Zodat ik wat daglicht heb. Mm. Dat helpt toch? Cool. Oeh, je wist dat niet. Hoe dacht jij dan dat ik liedjes begon te schrijven? Ik had er nog nooit bij nagedacht. Niet alles komt kant en klaar uit een koe, hè. Nee, maar waarom... Je kunt daar toch veel in knippen, hè? Wuf. Shit. Ja. Oké. Okay.